1 oktober gaat Stoptober weer van start. 28 dagen kan je met hulp proberen om niet te roken. Het is jaarlijks de grootste stoppoging van Nederland. Op 1 oktober doen er zelfs meer mensen een poging om te stoppen dan op 1 januari. Ook Amstelveen heeft zich aangesloten bij de landelijke actie waarvan Hans Klok dit jaar ambassadeur is. Op 1 oktober gaat er iets magisch gebeuren. Meer dan 50.000 mensen stoppen dan 28 dagen met roken. Ik ook. Want samen stoppen doet wonderen. Stop ook mee. Ga naar stoptober.nl. De bal ligt bij jou. Amstelveen trapte de actie die dus op 1 oktober begint af met een camperbus op het Stadsplein. Om op die manier zoveel mogelijk informatie te kunnen verspreiden en rokers over te halen om mee te doen aan Stoptober. We willen in Amstelveen heel graag een rookvrije generatie hebben. In ieder geval stoppen dat de kinderen stoppen met roken, niet eraan beginnen. En dat de ouders het liefst ook stoppen. En we voeren daar allemaal een paar jaar campagne. Oktober, Stoptober is een heel bekend fenomeen en we willen er ook aan meedoen. Dus we beginnen nu al campagne te voeren om weer mensen te overtuigen om in oktober te stoppen met roken. We hebben de afgelopen jaren op heel veel pleinen en plaatsen in Amstelveen de openbare ruimte rookvrij verklaard met die tegels op straat. Maar heel veel maatschappelijke organisaties doen ook mee. Scholen, sportclubs, huisartsenpraktijken. Iedereen doet op zijn eigen manier mee om na te denken hoe we minder kunnen roken. En op scholen geven we onder meer via Breider, helpen we de docenten om roken bespreekbaar te maken in de klas. Waardoor de docenten ook met de leerlingen kunnen praten over het onderwerp. De actie is al jaren een succes en dat heeft ook het gewenste resultaat in Amstelveen. Landelijk wordt om de 4 jaar gemeten hoe het is met roken. En we zijn de afgelopen 4 jaar gedaald van 17% rokers naar 12% rokers. Een ontzettend sterke daling in Amstelveen. Landelijk is ook een daling, maar in Amstelveen wordt echt minder gerookt dan landelijk gelukkig. We zijn echt op weg een hele gezonde gemeente te worden. Van Ballengooien wil zelfs dat Amstelveen een rookvrije gemeente gaat worden. Maar dat lijkt in de gemeente met 92.000 inwoners wel een hele zware opgave. We zijn al een tijdje bezig en we zullen nog wel even door moeten gaan. Om te zorgen dat we straks echt een rookvrije generatie hebben. Ja, dat is wel ons doel. 70% van de deelnemers aan Stoptober, en dat zijn er jaarlijks zo'n 50.000, lukt het uiteindelijk om definitief te stoppen met roken. Om dat resultaat weer te halen, is er de nodige hulp. We hebben binnenkort de theatervoorstelling De Stoppers. Een theatervoorstelling over stoppen met roken en de problemen die je erbij ondervindt. Is gratis toegankelijk voor mensen. Voor mensen met een klein inkomen hebben we gratis ondersteuning bij het stoppen met roken. Want zeker als je niet zoveel geld hebt per week, dan is de sigaret best wel duur. En we geven voorlichting op scholen. En met deze bus proberen we veel mensen te motiveren om met Stoptober mee te doen. De voorstelling Stoppers is maandag 11 oktober om 8:15 te zien in Theater Griffioen. Kaarten zijn gratis te bestellen via stoppers@amstelveen.nl.